Wat naar Ruud zien, denk ik. Dan moet even naar u zien. Ja. Ja, maar had hij in het Ruud zien gehoord? Ja, die had hem eerst niet meer, dus nou, dan moeten we het maar even maken. Hè. Oh, dat dubbel glas, joh. Ja, daar zit een voorzitter. Oh, een voorzitter aan, ja, sorry. Die moet er nog even voor. Weet je nog drie werk of niet? Ik weet niet Nog wat wat ik... daar. Oh, oké, ja, ik had hier ervaring mee, ik weet het niet, maar... Ja. Oh, ja. Nou, ja, succes nog maar even. Oké, dank je. Ja, hoi. Hey. Geweldig. Ik ben onderwijs naar het provinciehuis. Het is namelijk zo. Voor de e-sprekmarathon hebben we op 22 februari een hele geweldige eindlivestream. Maar heel leuke gasten en een e-sprekerij. En dan hopen we zoveel mogelijk tot de 300 te komen. Maar we stellen nog even het laatste setje aan op 22 februari. Daar ben ik nooit in het provinciehuis staan. Om even te zien op welke locatie dat we daar streamen kennen. Ja, nou, hoe ziet het eruit? Hoe ligt het? Ik weet het net. Nee? Ik verwacht je wat spannends, maar. Zoals wat? Oudheden. Belangrijk toch? Ja, zeker, ja. Maar ja, ik snap dat net, want ze hadden de rommel toen niet, maar binnen McDonald's daarvoor. Ja. Toen de hele muur ook weer ervoor ging kwam. Oh ja. En dan bedoppen ze het weer. Ja, maar ja, wat video dat? Het zijn lezen alleen maar. Nou, dat ze krijgt zo aardig rijden vinden, boerderij. Moet er aanblijven. Ja, vind ik wel. Best wel een krant of zo. Nee, ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vlogger. Ah, oké, leuk. Ben je skipper dan niet? Ik zou je gaan Nou, ik een dingetje. ben wel liefhebber. Ja, dat is de boord. Oh, mooi. Ja. Mooi. Ik zie ook nog meestal een beetje ook wel. Ja, zeker. Zit ook een beetje plezier natuurlijk, hè, aan boord. Ja. Nee? Ik wil net zonder, lekker het zo zeggen. Nee, hè? Nee, absoluut niet. Ik ben echt een boorderman. Ja, Friesland prachtig. Ja, hè? Goed Noordoosten. Nee, hè? 4800 kilometer vaarwetter. Alleen hier in Friesland, hè. Heb ik hier wat laatst in Friesland? Wat is jouw favoriete plakje? Dat is een jouwe, met Sluske. Oh, dat ken het, maar... Top plakje. Ja? Ja, absoluut. Markrieten, 10 meter grevel. Dus je vrij naar 15 euro voor een vlagje. Maar dat mag wel 25 euro. Ja, hier ik midden op het paard zitten, wordt dat onbelangrijk, hè? Ja? Hier ik midden op het paard zitten. Ja. Nou ja. Maar ik heb niks uit, hè? Nee, met je mannen dan mat je, hè? Oh, bliksem. Oh, nou, we er nog. Oh ja, nog even verder. Want dan wordt er een deel nog niet zetten, denk ik. Ja. Nou, succes ermee. Oh ja. Hoi. Zo, nou, dan ben we weer even in de provincie. Ik kan even een kop koffie gaan, jou. De koffie heel goed, of net? Jazeker. Ja, had je goede koffie? Henk is fort. Henk die is Henk is fort? Waar is Henk? pensioen kan. Want wie is een barista, is geliefde barista. Oh. En die is helaas fort. Maar deze koffie is kijk ze goed. Smakelijk hetzelfde. Ja, doen we een bak koffie. Ja, lekker. Ja. Ja, gewoon een koffie, ja. Nou, we hebben nog een locatie, jongen, in het provinciehuis. Oh, daar zit je het smarts. We hebben nog een locatie, jongen. In het provinciehuis. Daar hebben we een hele mooie livestream aan op 22 februari. Het leuke is, best een reguliere volger van de Friese Vlogger of van de livestreams of weet ik wat al direct, maar dan best namelijk echt van harte uitnodigen. Er komt nog even een lijst om die op in te scrollen, want ja, als het een provinciehuis daar was, dan mag die inscrollen. Of is altijd een bericht sturen trouwens naar info@defrieskevlogger.nl. Misschien kan je het op die manier ook regelen. Dus dat graag bijwijzen was, hè. Dat wordt hartstikke leuk. Er komen leuke artiesten. Onder andere Emiel van de Hoenekap. Zo, nee, Ruud in. Ruud is er wel uit. Het Ruud is eruit. Ja. Ja. Hoi. Wat een wien, hé. De pet waait weg al haast allemaal. Ongelooflijk. En de bodden die waaien er ook al spontaan om. Zie ook wel. Schermreparatie van de 15. Je boord is ook omvallen. Ja, ik zag het. Ik heb genoeg aan mijn hoofd, maar dankjewel. Kun je alle schermpjes repareren? Ik ga nou een stick en scherm van mijn Samsung Note S10 Plus. Dat kan wel, maar het is super prijzig voor een Note Plus. Ja, die is duur, hè? Dan heb je het over minimaal 220 euro. 220 euro, dat is onpredeeld. Dat ben je inmiddels net met iets met werk, denk ik. Ik maak hier een video hier in Leeuwarden. Ja. En ik vroeg me even af, wat gaan jullie doen in Leeuwarden vandaag? Rondje lopen, Ja. lunchen, gewoon even bijkletsen, hebben we elkaar lang niet meer gezien. En dan, ja, zo een beetje. Nou, en is Leeuwarden daar de ideale stad voor? Ja, ik kan hier prima lunchen, dus ik vind het wel leuk, ja. Ah, goeie. Mag ik je wat vragen, meneer? Nou, je herinnert mij een stok, joh. Wat is er nog aan?
Nee, dat is belangrijk. Hè? Nou, weet ik eigenlijk, ik kom beneden. Nou, ik ben voeten appareerd. Oh. Dus dat heeft even tijd nodig. Oh, zo. Die stok die ken ik wel een keer fot, zeg maar. Ja, dan is het wat later. Nou, ik hier terug. Ja, oké, ja, tuurlijk, ja. Nou, succes, hè? Wetenschap. Nou, Master en Sjen. Nou. Constructiebedrijf van de Meulen. Wat zei je geconstrueerd worden, meneer? Ja, hier niks. Hier niks, nee? Nee, Oh. daar. Oh, waar? De McDonald's? Joker naar McDonald's. Oh, dat jong. Oh, dat moet even geconstrueerd worden, zo. Je let de hoen even uit. Zij? Je let de hoen even uit. Ja. Nou, wat voor hoen is dit nou? Huh? Wat voor hoen is dit? Dat is een Tsjechradler. Hoe? Tsjechradler. Nou, ik heb nooit meer. Die komt uit Tsjechië. Tsjechië? Ja. Oh, een Tsjechische hoen is dit. Hij lijkt Pinks, maar hij is, dat is een zeldzame hondenras. Ja, hè? Oké. Die is in Zuid-Duitsland en Slovenië en ook in Tsjechië. Oh. Praat er ook Tsjechisch of net? Ja, dit is een mooi hondje. Kwemer. Kwemer? Kwemer heeft een Tsjechische naam. Oh, Kwemer. Oh, Hij heeft een paspoort in Tsjechië. oh jongen, best wel een Tsjechische hoen, jongen. Een Tsjechische hoen. Nou, leuk joh. Nou, hoi hè. Succes met de Tsjechische hoen. Sorry. Mag ik je wat vragen? Oh no. Can I ask you something? Yep. Yeah? What kind of music are you listening to? I'm listening to Things and Such by Party Next Door. Who? Party Next Door? Yep. Yeah, I have no idea. It's my first time listening to this song. Okay, but is it more like dance music or? Yeah, it's hip hop. Oh, hip hop. Okay. I like any kind of music. Okay. And where do you come from? I'm from Bulgaria. I like it, yeah. It's a bit cold today, but Is it better than Bulgaria? I don't know. I've never been there. I hope so, because I'm here now, so. Jongens. Waait het net? Alle masten wat wie net, Jord. Nou, we willen die hem hinnen blazen. We willen die hem hinnen blazen door de wind. Nee. Vond ons nou een leuk filmpje, door even zo'n blauw toen kom heeg. Volgens mij eerst abonneer je op de Friese Vlogger. Door het echt. Druk op het beltje en doe... Geweldig.